De start is gevallen. Paarden zijn weg en Erik Alpertins, de favoriet, doet er direct mee aan het duel om de leiding. Dat doet ook Egano Transer en die twee paarden gaan als eerste op weg naar de bocht. Helemaal aan de buitenzijde Eristof Loeg, alle paarden van Durk en Boko. Uitgeschakeld op nummer 16, galop nummer 16. Paarden draaien de eerste bocht in. Egano Transer is daar als eerste aan de buitenkant. Valste Star, alle paarden van Dori Noordlandia. Dori Noordlandia springt ook weg en Valste Star gaat zometeen de leiding overnemen. Valste Star, dan Egano Transer, daarachter echt wel die van de reling afkomt en daardoor de rug biedt aan het paard in de tweede spoor, Erik Alpetnitsch. Daarachter aan de relingzijde volgt dan met het nummer 9, ook goed begonnen, John Dekker met Cherokee. Zo zijn de paarden de eerste 600 meter door en ligt Valste Star vooraan en probeer hem daar nog maar eens weg te krijgen. We hebben hem in de kwalificatieproef destijds gezien van kop af en die won die toen. Vandaag ligt hij voor het eerst in zijn loopbaan ook aan kop. Valste Star gaat als eerste de bocht in, echt wel ligt tweede aan de buitenkant. Derde aan de relingzijde Egano Transer. Vierde in de tweede spoor Erik Alpertnitsch. Vijfde aan de relingzijde is dan Cherokee. Dan valt er een klein gaatje op. De zesde plaats volgt Cassavon. En de zevende plaats daarachter is voor Carlos Bianco. Door het derde spoor komt naar voren Ebony Space. En zo zijn de paarden weer in de rechte lijn voor de tribune. Straks nog een ronde af te leggen. En dat gaat aan kop ineens spannend worden. Want daar komt echt wel Valste Star voorbij. Dan is hij dus toch van de kop verdreven, de grote vos uit Frankrijk. En het is echt wel die als eerste de laatste ronde ingaat. En Valste Star springt weg. Valste Star maakt een galopade. Wou gelijk weer terug naar de leiding, maar verlegde daarbij de loop. En dat kost hem meters en waarschijnlijk ook de koers. En zo zijn de paarden de rechterbocht door. Uitgeschakeld nummer 3, galop nummer 3. Leiding in handen van echt wel. Aan de buitenzijde komt Erik Alpertnitsch naar voren. Daarachter in het, aan de relingzijde volgt Egano Transer. Vierde is Cherokee, vijfde Cassavon, zesde Carlos Bianco. Door het derde spoor komt nu ook een deelnemer naar voren. En dat is Jaap van Rijn met Didgeridoo Joe. Tweede spoor daarnaast Ebony Space. Aan de relingzijde Qatar, die loopt nu bovenop de stilvallende Cassavon. Dan Eristof Blue, dan Candy Boko. Daarachter volgt Elroy Boko en dan Dori Noordlandia. Zo hebben we alle paarden gehad, zijn we inmiddels ook bij de laatste bocht en er ligt echt wel vooraan. Daarachter in het tweede spoor, half in het tweede spoor, volgt Erik Alpetnitsch. Die lopen met z'n tweeën ietsje weg en zo gaan ze de laatste bocht door. En zijn ze halverwege de laatste bocht. Echt wel en Erik Alpetnitsch, daar gaat het tussen Rotegatter en Ster Schoonhoven en zo komen ze in de laatste rechte lijn. Schoonhoven aan de buitenzijde gaat nu de aanval openen. Echt wel aan de binnenkant aan de buitenzijde Erik Alpetnitsch. Echt wel is één keer geklopt in zijn carrière op de streep. En dat gebeurde door Stefan Schoonhoven. Gaat dat nu weer gebeuren? Echt wel aan de binnenzijde. Erik Alpetnitsch aan de buitenzijde. Daar komt hij aan de buitenzijde. Schoonhoven klopt hem weer op de streep. Hij krijgt een Schoonhoven-complex. Echt wel. De 5, de 1 en dan de 14. Dan de 13 en dan de 9.